We spreken af in een koffietentje. Een hip en leuk koffietentje midden in het centrum. Dan kan het daar in ieder geval niet aan liggen. Dan kan het daar in ieder geval niet aan liggen. De een komt na de ander binnen. Even een zoek, oogcontact wordt gemaakt. Gevolgd door een gevolgd door de meest innige knuffel. We zeggen dingen als: wat fijn dit. oh eindelijk, wat is het toch lang geleden? Dan de overgang naar het installeren aan het tafeltje. De een legt haar tasje op dat tafeltje. Wat een leuk tasje is dat. Zeg ik om maar eens wat leuks te zeggen en het gesprek niet nu al dood te leggen. Waar is die van? Dat tasje vind ik niet. Ja, echt? Zeggen we dan. Oh, zo, ze zit. Nu nog wat bestellen, dan kunnen we echt beginnen. Wat mag het zijn? Ik denk een cappuccino voor elk. Yes, maar voor mij met Havermelk! De bediende loopt weg. Zo, hoe gaat het met je? Nou, daar gaan we. Eerst de berekening wanneer we elkaar voor het laatst hebben gezien. Vervolgens moeten we beide nagaan wat er sindsdien allemaal is gebeurd. Ja, jeetje. Er is zoveel gebeurd. Nou, vertel! Oké, ik vertel. De koffie moet snel worden neergezet. De monoloog. Waarin de afgelopen 5 maanden stapje voor stapje verteld wordt. Er geen appje geskipt, geen foto niet laten zien, geen detail gemist. De ander haakt aan op dingen die ze nog wist van de vorige keer. Oh ja, precies, dat zei je toen. Ja, nog steeds, wat bizar, zeg ik overenthousiast. Terwijl mijn energie er ondertussen uit wordt gerast. Ja! De een eindigt dan haar voordracht met het grote nieuws. Het grote nieuws. Noei, noei, noei. En dus hebben we een huis gekocht. Niet echt gefeliciteerd! Waarna even later het onderwerp wordt gekeerd. Want nu is zij. Ja, nu ben ik. Zei ik aan de beurt. Maar god, wat moet ik vertellen? Hetgene wat er bij mij allemaal is gebeurd is niet per se Rebellen. vergeleken met dat van haar. Nou goed, dan wordt het maar even wat zwaar. Nou ja, begin ik heel open en eerlijk. Het is eigenlijk best wel een moeilijke periode geweest voor mij. Oh god, het is eruit en ik kan niet lezen wat ze denkt. Dan maar vooral niet het achterste van mijn tong laten zien. Dus zeg ik, Maar goed, dat is nu voorbij. Oh, wat fijn. valt ze me in de reden? Het is toch altijd beter om... Positief te zijn, ja! Ja toch? Even door de koffie roeren, even bedenken, even de laatste slok van het schuim, waarna de bediende het af komt ruimen. Hadden jullie nog wat gewild? Die vraag zet onze hoofden op tilt. Zou die ander nog wat willen drinken? Hebben we wel genoeg gesprekstof voor een extra drankje? Lees 30 minuten, leestijd waarin het niet awkward wordt, want als ik ergens geen zit... afspraak. Ik ben nog even oké. Ja, ik ook. Dank je, zeg ik dan ook maar. Ik moet zo alweer gaan. De oppas voor de hond heeft last minute afgezegd. Nee joh, snap ik. Ik had zelf ook nog wat dingen gepland staan. Druk. Snap je? Wel echt zo leuk je weer even gezien en gesproken te hebben. We zijn weer helemaal up to date. Ja, oprecht. Terwijl ik oogcontact vermeed. En laat me weten hoe de verhuizing loopt. Langzaam staan we op, pakken de tasjes in, trekken de jasjes aan. Ja! En stuur me foto's van wat jij allemaal uitspookt. Echt doen hè? Ja, doe ik. Oké, schat, tot snel. Oh, je krijgt nog de groetjes van Rosanne. Nou, je mag het Doei. haar groetjes terug. Oké. Zeggen we dan...